zo in de volgende halen. Ja, die veren. Ik heb de veren gezien. Nee, ik zie alleen maar veren. Ja, je ziet het wel mee. Ik ben ervoor, hè? Dat zie je weer. Nou, zo moet het niet gezicht. Ik ga daar staan. We gaan nog door. Ik ga. Ja, je ziet niet van het Waar sta je? We staan hier echt recht hiervoor, ja. Een beetje deze kant op. Het is wel mooi geworden, hoor. Mooi! Toch van dichtbij een keer gezien. Ja, ik heb alles gezien. Ja, die hand kan even. Ja, precies. Hebben jullie goed gedaan, meiden? Dacht je?